Welkom Stier mensen, het is de week of juni 27 tot en met juli 23. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Nou dames en heren, wat zien wij hier is dat een heleboel informatie, dingen komt tot het licht boven water. Succes met een bank financial institution voor heel veel van jullie stiermensen. Jullie stiermensen gaat vertellen de waarheid over een situatie en dat bracht je out of some sort of a problematic situatie. Jullie stiermensen gaat zorgen dat een ram en een weeskal en Leo van een onderland betaalt heel veel geld terug, omdat jullie stier gaat even vertellen wie deze mensen zijn en hoe deze mensen afgeprofiteerd van een heleboel belastinggeld. Oké? Succes is hier voor jullie stiervrouw. Jullie stiervrouw, kom achter en recognize wat mens heeft gedaan tegen een Stenbock person. En jullie, als jullie stiermensen gaat helpen, maar en Stenbock mensen in deze week om te beschermen ze van een oneerlijke problematische situatie dat was gecreëerd door de ram, Lia en boodschatten. Oké? Dus deze week is een zeer succesvol week voor jullie stier, maag en Stenbock mensen. Dus zoals jullie stiermensen create succes voor deze mensen. Heel veel van jullie blijven op de buurt van een ram in het buitenlanden, een weeskal en een Leo. Deze mensen zijn niet goed bezig. Heel veel mensen gaan recognize dat een tweeling en een ram had some sort of an affair. En het komt allemaal uit. Mensen gaan recognize dat een weeskal en een ram is familielid of ze kennen elkaar. Geen win met een legal issue voor heel veel mensen, especially voor een watermanvrouw. Een watermanvrouw gaat nou recognize dat documentatie en informatie was van haar e-mail weggehaald. Is zoiets als een watermanvrouw in belasting of some sort of overheid instantie gaat recognize dat haar data en informatie was geaccessed door een waterman en een weeskalman. En deze mensen hebben de data en informatie aan een tweeling man gegeven om een jonge dame heleboel geld te krijgen. En mensen gaan nou recognize de fraud dat was creëerd. En mensen krijgen inzicht en recognize wat deze mensen en de fraud dat deze mensen hebben gecreëerd. Wauw. Dus een heleboel informatie is nou boven water gekomen en een watermanvrouw gaat recognize dat haar e-mail of haar access pass was gebruikt door haar boss of haar supervisor en access data en informatie en geef het aan een weeskalman en deze weeskalman geef het aan een maagman en zijn vrouw om een heleboel geld te krijgen. En nu mensen gaat inzicht krijgen over een heleboel fraud dat was creëerd. Het touw moment is hier vanwege doordat mensen recognize dat een crave had de waarheid niet gesproken en een huis is niet voor een crave. Neither is een zaak is niet voor een crave. Mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van een crave en hoe een crave manipuleert het systeem om belastinggeld terug te krijgen van een huis dat is niet van ze en een zaak dat is niet van ze. Dus een crave wordt gepakt voor diefstal. Dus waterman mensen, een tweeling moet geld even teruggeven aan jullie stier. A corporation institution now recognize the fraud and hoe een waterman en een weeskalman manipuleer een situatie door zijn macht te gebruiken om e-mail te accessen en data even door te sturen. Problematische situatie voor een crave moet heleboel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat een crave en een maakvrouw hebben samengewerkt met een maakman, een buitenlanders maakman, een heleboel geld heeft genomen en gekregen door de helpen van een corrupt belastingadviseur. Dus, stiermensen, het is zoiets als jullie stiermensen komen achter en het samengewerkt met een watermanvrouw, omdat jullie stiermensen gaan recognize de e-mail of de documentatie dat is Stenbock heeft doorgestuurd
was accessed door een weeskalman en een weeskalman en een waterman. Deze zijn twee corrupt civil servants die fraudeer en switch documentatie en informatie zodra een maakvrouw kunnen een heleboel geld krijgen. En nou, mensen gaan nou recognize, nee. En dit is wat ik snap niet. En ik weet niet waarom dit duurt zo lang. Oké? Omdat één persoon naam is gekopieerd. Oké? Één persoon naam. De Capricorn naam, data, informatie en family informatie is gekopieerd. Nou, het is een speling over de tweelingvrouw en de lang uitgetrekt situatie. Deze vrouw is niet bij oren en niet teruggekomen in Nederland, is onder valse documentatie en vergunning. Oké? En deze vrouw manipuleert het systeem en deze weeskalman, want deze mensen zijn belasting, consulate en zo, have gefraudeerd. En het is zoiets, het is het langzame, het is een situatie waar zoveel mensen is hier trek in een corrupt situatie. En ik snap het wel, omdat, weet je, kijk, de IRS is makkelijk om dingen even achter te komen, omdat this is issues that the IRS work on, dat komt vaker op. Maar de meer dat je recognize, 20 jaar geleden, deze dingen gebeurt niet. Nederland was rustig, alles gaat op de puntje. En dan komen alle deze buitenlandse mensen hier in Nederland, ja. Ik ben Nederlander. Dat mensen en weet je wat ik snap niet? Hoe kan jij een belastingcounselor gaan such a fraud kan creëren? Dat snap ik niet. Oké? Dat is iets wat en deze maakvrouw, en ik zie dat ze gaat even echt deze netwerk van corrupt civil servants even kapot kan maken. En opruimen. Oké? Heel veel van jullie stiermensen gaat heel blij dat dit is allemaal boven water gekomen, omdat jullie stiermensen gaat recognize, Jezus, ik had niet geweten dat en de mensen dat is hierbij getrokken, ik had geen idee dat deze mensen hebben zit achter want het is dingen dat gebeurt achter de schanen, achter de tranen. En dat deze dingen gebeurt. En heel veel van jullie stier is nou bijgetrokken. En zodra weet je wat precies is gespeeld. Dus dames en heren, ik zie dat heel veel van jullie gaat, weet je, op de hoogte van deze Leerman, deze buitenlandse Leerman. En hoe hij is in Nederland terechtgekomen, omdat heel veel mensen gaan recognize, nee, dit is niet de vrouw Zon. Deze twee mensen hebben geen communicatie, deze twee mensen lijken niet op elkaar. En die gaat nou recognize en gaat even op zoek naar de eikel, de echte persoon. En mensen gaan nou recognize naar Jezus Christus. Hoe kunnen deze persoon door zoveel oneerlijke situaties kunnen als iemand niet vanuit een institution heeft deze persoon geholpen. Omdat mensen gaan recognize, deze twee mensen kennen elkaar niet. Deze man sprak de waarheid niet. Oké? En zodra heel veel mensen gaan recognize de geheim. Omdat het is de week waar jullie stiermensen gaan recognize dat deze weeskal sprak de waarheid niet. Oké? Dames en heren, is een goede week met een nieuw huis, nieuwe situatie met het huis. Is een goede week als jullie gaat op zoek naar een nieuw huis, op zoek naar een nieuwe baan. Voor jullie stiermensen, het is een goede week. A bank financial institution gaat nou recognize. En is zoiets als geld dat iemand anders moet krijgen. Mensen gaan nou recognize dat de tweelingvrouw had de geld genomen. En hoe is doordat een weeskal corrupt civil servant samen met een waterman corrupt civil servant falsified documentatie, veranderde data en informatie. Access mensen e-mail en data en geef het aan een maakvrouw om een heleboel geld
te krijgen om de volste benodigheid samen met de maakman. En die gaat het beëindigen. Dus het eind komt voor een waterman en een weeskalman en zijn vrouw en een maagman. It's zoiets als deze drie mensen creëren some sort of a fraud manier om belastinggeld te krijgen en belastinggeld onder te dopen en een eind te komen. Ik wens jullie een fijne week. Voor de rest, heel veel van jullie is een goed week. Heel veel van jullie komen achter dingen dat is gespeeld en gebeurd op de workfloor. Jullie stiermensen worden blij en jullie stiermensen gaan beschermen. Heel veel mensen from some sort of a fraud, corrupt group van mensen that create chaos. Succes is hier voor jullie stier. Dat is een positieve week. Stiervrouw, je wordt succesvol overkomen in een problematische situatie omdat jullie stiervrouw gaat nou recognize de fraude van maakman en twee mensen dat creëren some sort of a corruptie in a corporation institution. Namaste.